Noorderwien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Hier zitten we weer aan de Omroep Friesland café tafel met één gast. En het komen de oren een bijzondere muzikale dame, zou ik haar wel uitdrukken. Want ze speelt al heel lang hobo, maar is intussen ook creatief directeur van City Proms. En dat festival begint Joert eigenlijk al. Nou, het komend weekend met natuurlijk het zwaartepunt op de zaterdag en de snij. Ik had toen Irma Kort, die haar eerste jaar bij City Proms beleefd. Leuk dat je bent, welkom. Hartstikke bedankt. Blij dat ik er ben. Laten we vooral eerst even over de taal beginnen. Je verstaat het Fries een beetje wel, een beetje niet, hè? Ja, weet je wel, een beetje. Ja, ik kom uit het noorden, dus, maar niet uit Friesland. Hoe is het eigenlijk? Want alle muzikanten die ik hier aan tafel krijg, die hebben natuurlijk de laatste 2 jaar moeten zoeken naar optredens, naar een bestaan en allemaal dat soort dingen. Hoe heb jij die laatste 2 jaar beleefd? Ja, er zijn veel dingen veranderd, maar ik ben iemand die mezelf wel heel erg bezighoudt. Dus ik heb een masteronderzoek gedaan aan het conservatorium in Den Haag als docent. Dat onderzoek ging over motivatie bij jonge kinderen en muziekonderwijs. En ook voor studenten is het van toepassing. En het was gecombineerd met een digitale leeromgeving. Dus dat eigenlijk kwam dat heel goed uit. Ik wou eigenlijk al die digitale leeromgeving. Daar wou ik mee aan de slag. Maar dat kon niet, omdat die nog niet open was op het conservatorium. En omdat er toen corona kwam, was opeens alles open en kon ik nog een extra onderzoekscirkel maken. Ja. Ben je dan bij douane of is dat al klaar, zeg maar? Ja, dat heb ik vorig jaar afgerond. Dus, ja. Gebeurt daar nou ook nog iets mee? Of doe je daar zelf nog wat mee? Of is het meer van nou, we hebben kennis en we zien wel? Nee, ja, ik werk op het conservatorium in Den Haag. Ik gebruik dat nog steeds bij studenten en bij leerlingen van de School voor Jong Talent. En ik heb ook mijn eigen lespraktijk in Den Haag en daar gebruik ik het ook. Ja. Dus het wordt toegepast, ook in Wales op het conservatorium waar ze geïnteresseerd in het onderzoek. En zo verspreidt dat zich dan door Europa. Creatief directeur in Ljouwert, in Leeuwarden. Ja. Den Haag, conservatorium. Als ik heel snel door je cv ga, BBC dingen mee gedaan. Wales is geïnteresseerd in jouw onderzoeken. Ja. In wat voor wereld leef jij? In de hele internationale muziekwereld? Nou zeker Europees. Ja. In Europa kun je alle kanten op. En alle culturen in Europa die er zijn zeer uiteenlopend en heel bijzonder. Hoe is dat zo gekomen eigenlijk? Waar kom jij vandaan? Ik ben geboren in Veendam, in Groningen. En dan ben ik naar de muziekschool geweest. En eerst had je dan met een grote klas blokfluitlessen. Later heb ik toen voor hobo gekozen. En dat werd allemaal gesubsidieerd toen nog. Volgens mij is Veendam nog een van de weinige gesubsidieerde muziekscholen in Noord-Nederland. Dat heeft mij heel veel mogelijkheden geboden. Toen was ik op de middelbare school. Daar werd ik lid van het harmonieorkest. En de dirigent van dat harmonieorkest was een hele bijzonder man, meneer Dio. En die kwam ik gewoon net op het goede moment tegen in mijn jeugd. En hij heeft me heel erg gemotiveerd om in het orkest te gaan, om extra dingen te doen op school met dansen. Hij had een Surinaams-Indische achtergrond. En die had hij ook meegenomen in de school. Dus we speelden met de Klas Anklung orkest met van die bamboe-instrumenten. En we deden Javaanse dans. We hebben musicals gemaakt in de Oosterpoort over Copacabana, een heel prachtig verhaal uit Suriname.
Dus, en hij zei op een gegeven moment, je moet gewoon naar de vooropleiding kijken hoe je daar verder in komt. Dus toen ben ik naar de vooropleiding in Groningen gegaan op het conservatorium. Ja. En daarna ben ik na een paar jaar naar Den Haag gegaan en naar Zwitserland. En ja. Daar gaan we wijdwijdig gaan we uitgebreid over praten. Die hobo, waarom de hobo? Ja. Toeval? Weet ik niet. Ik denk het eigenlijk niet. Ik had ook op de lijst die ik had gestuurd een aantal opnames, maar ook een uitleg gegeven van. Ik had vroeger een paar LP's als kind. En daar spelen de hobo, die speelt daar een hele belangrijke rol. In Peter en de Wolf is het eendje, dat was een van mijn platen. Ja, Erik en van Willem Frederik Bonne, Eriks wonderlijke reis. Wonderbaarlijke reis. Ja. Daar speelt de hoofdpersoon wordt gespeeld door de hobo. Dus Erik is daar de hobo. En ik denk dat ik daar toch wel. Ik was bekend met dat instrument en ik vond dat mooi. Ik heb daar tot veel geluisterd toen ik klein was. Ik denk dat het daar ook vandaan komt, die keuze. Ja. Even thuis, ouders, hadden de radio aan, werden de platen gedraaid? Of... Ja, kwam je uit een muzikaal nest, met andere woorden? Vroege Vogels stond altijd op. Mijn ouders speelden geen muziek. Mijn opa wel. Die speelde accordeon en mondharmonica. En die kende ook alle oude ballades, de nieuwsballades. En die kon hij ook zingen. En dat deed hij eigenlijk heel goed en heel leuk. Dus dat herinner ik me nog wel als kind. Ja. Maar je ouders, geen echte muzikale... Nee, geen muzikaal nest in dat opzicht. Nee. Maar het was wel Eriks wonderbaarlijke reis. Ik zei al even, we kunnen muziek draaien. Ik vond nog een opname op YouTube. Hartstikke bedankt trouwens voor de link die je daarvoor stuurde. Wel aardig trouwens, nog uit de tijd inderdaad van het oude Philips logo zag ik. Ja. En old school. Deze plaat had je zelf? Of... Ja, die had ik zelf. Hij is nog steeds te krijgen op cd. Ja. Maar het is wel bijzonder, want ik zat er ook nog even naar te luisteren. En het is gewoon atonale muziek voor kinderen. Dat is heel bijzonder. En dat in de jaren 70, 80 gewoon in Nederland repertoire is wat kinderen konden krijgen en waar ze naar konden luisteren. Dat was eigenlijk wel heel leuk. Ja. Dat zie je nu niet meer. Nee. Hoe vroeger, ik heb het straks verder hebben. Maar eerst muziek dus. We draaien een fragment. Ik kan het helaas net helemaal draaien. Van Eriks wonderbaarlijke reis. Het verhaal van de muzikale reis van mijn gast, Stuart. En we proberen het in Grutte halen dat een beetje te schetsen. Het is namelijk Irma Kort. Zij is voor het eerst verboen onder het City Proms Festival. En dat zal dus de komende dagen plakvinden hier in Alliaal. Met de bromvlieg loopt het slecht af. Dat hoor je straks aan de contrabas. Ik hoop dat hij zijn solo nu kan spelen zonder er dood bij neer te vallen. Hier komt hij, de bromvlieg. Met de hommel gaat het er allemaal wat rustiger aan toe. Hij is dan ook de filosoof onder de insecten. Luister maar naar de Engelse horen. Eigenlijk een heel mooi woord voor een grotere uitgave van de hobo, de hommel. Oh, wat gaat dat traag met de slak. Daar wordt Erik helemaal kriegel van. Maar ja, die heeft dan ook een groot huis op zijn rug. Vinden jullie niet dat de tuba iets weg heeft van een slak? Hier komt hij, de slak. De vlinder is zo bewegelijk dat de componist er maar 2 instrumenten voor heeft uitgekozen. Een gewone fluit en een kleine fluit. En die kleine fluit, hoe heet die in muziekkringen? Piccolo, heel goed. Hier komt die, de vlinder.
Je weet eigenlijk nooit precies wat je aan de spin hebt. Die is zo vlug en zo ongrijpbaar. Net zo ongrijpbaar en grillig als de klarinet en de basklarinet. Hier komt de spin. Een fragment uit Eriks wonderbaarlijke reis van Willem Frederik Bon. Brabants Orkest zit je bij. Nou ja, een heel verhaal. En het kwam uiteindelijk bij Irma Kortwijs. Is u het mijn gast in deze Ian op Ian. City Proms, haar reis, brengt haar onder oren in Ljout. Maar het begon dus een beetje met deze opname. Het is wel opmerkelijk deze. Hè? Ik vind het wel grappig hoe je hier dan bij terecht komt. Ja, ik vind het ook heel... Ik vind muziekeducatie heel erg belangrijk. En het heeft ook een belangrijke rol in het festival. Dus er spelen veel jonge talenten. En dat willen we ook echt uitbreiden en samenwerkingen versterken in de komende jaren. En dat vind ik zo belangrijk omdat het leer-ecosysteem voor muziekonderwijs zo is afgebrokkeld de laatste jaren. En ik denk dat we daar met z'n allen, alle mensen die daarbij betrokken zijn en alle organisaties die daarbij betrokken zijn, dat ecosysteem weer op een nieuwe manier moeten proberen op te bouwen. Zodat we jongeren weer heel veel mogelijkheden en kansen geven om op wat voor manier dan ook met muziek bezig te zijn. En te kunnen maken en te kunnen creëren. En ook om samen te spelen met andere jonge muzici. Ja, als ik jou zo hoorde, denk ik van het is niet genoeg om even een muziekleraar weer in een school neer te zetten of een muziekschool te openen. Er is meer nodig om dat weer helemaal te heropbouwen. Een ecosysteem is echt dat je die muziekleraar op die scholen hebt. En dat die scholen naar voorstellingen kunnen gaan in prachtige zalen die het Noorden heeft. En dat ze allerlei soorten van muziek horen. Digitale muziek, klassieke muziek, jazz, noem maar op, pop. En dat het ze aanspreekt en dat ze geïnspireerd kunnen raken. En dan moet er een bruggetje zijn naar buiten. Van nou, waar kunnen we dan meer leren en waar kunnen we dan meer doen? En die mogelijkheden moeten er zijn. Dus dat hele de ecosysteem. Als je dan die kinderen aan de slag hebt, dan moeten ze natuurlijk daarna ook nog kunnen doorstromen. Stel dat ze hun vak ervan willen maken, dat ze er helemaal gek van zijn en hun motivatie ligt daar en hun inspiratie, dan moeten ze verder kunnen. Dus dan moeten ze weer een bruggetje over kunnen steken naar het vakonderwijs. Wat is er nog van over, volgens jou, van die hele muziekcultuur die we hadden en niet meer hebben? Nou, met name in Friesland zie ik dat er heel veel actieve mensen nog zijn. Dus dat is heel prettig. Er is een soort van infrastructuur. En die wil ook verbinden, die wil samenwerken. En dat is heel prettig. Dat bedoel je ook op de korpsen, zeg maar, en de harmonie, de Havabra-wereld? Ja, organisaties als Kunstwerk, Kunstkade, de actieve muziekscholen die er nog zijn. Meer muziek in de klas, de muziektafel, dat soort organisaties. Maar die drijven op een aantal mensen. En eigenlijk zou je een jonge aanwas willen van de conservatoria die hier zich weer gaat vestigen. En dan wil je eigenlijk in elke wijk een muziekdocent hebben. En in elk dorp. Ja. En je wilt weer concertseries. En je wilt dat muzici met producties weer naar de klassen toe gaan en in de scholen spelen. Ja. Wat is voor jou cruciaal geweest daarin? Ik hoorde jou even zeggen, ik heb 1 persoon in mijn leven gehad, op een jonge leeftijd, die mij gestimuleerd heeft. Was die daar ook heel cruciaal in, of niet? Uiteindelijk in je hele muziekleven? Ja, al mijn docenten die ik heb gehad, die hebben een hele belangrijke rol daarin gespeeld. Vanaf de blokfluitles tot aan het einde van het conservatorium. En nu nog steeds sommige collega's die echt helpen met goed advies. Dus dat is een serie van mensen die je op je weg tegenkomt. Dat is niet 1 persoon. Het is niet zo dat je blokfluitles krijgt en dan dat je voor het leven geïnspireerd wordt.
Nee, maar het is vaak hinkstapsprong bijna. Hè? Je begint met een blokfluitles, maar soms ook weer een onderwijzer. En die brengt je bij de plaatselijke vereniging. En daar zit misschien een heel geïnspireerde dirigent of een et cetera, et cetera. Hè? En mensen die ook kwaliteiten in je zien en in kinderen zien, die ze dan doorsturen en zeggen van, goh, eigenlijk lijkt me dit wel wat voor jou, waarom probeer je dat niet? Ja. Dus moeten ook mensen zijn die jongeren en ouders ook op ideeën brengen en ondersteunen af en toe. We beginnen even naar een opname van een man die wij trouwens zelf krekkeling te gast horen hadden. Ik in het ramp van Cityproms, Martin Fonsen. Die ken jij heel goed, hè? Ja, En je speelt ook samen met hem? Ja, we hebben veel samengewerkt in het verleden. Nog steeds of niet? En nu wat minder. Corona heeft natuurlijk stilgestaan. Dus ik ben blij dat we nu weer iets samen doen met in Cityproms. Ja, hoe is dat? Nou, je moet me even uitleggen, want hoe lang heb je met hem gespeeld? Ik heb een cd-opname met hem gemaakt. Dat was 13 jaar geleden, denk ik. Nu, dat was de eerste cd-opname met zijn Stravinsky Orchestra, heette dat. En later is het Martin Fonsen Orchestra geworden. En dan hebben we een samenwerking met Lenini is die aangegaan. Een hele bijzondere samenwerking en tournees gemaakt door Brazilië. Op Rock in Rio gespeeld. Voor de cd die we hebben gemaakt hebben we in 2018 een hele belangrijke Braziliaanse prijs. De Premio de Música Brasileiro hebben we gekregen, ontvangen voor die cd. Dat is enorm. Brazilië is zo groot als Europa en die muziekmarkt daar die zit vol. Dus als je als Nederlandse componist en arrangeur zo ver komt, dat is wel echt heel bijzonder. Dus het is echt zo leuk dat hij dit community project doet. Maar hij speelt ook in de Troostprijs op donderdag. Dat is een voorstelling van de stilte, een dansvoorstelling over hoe je je verhoudt tot de wereld waarin iedereen er perfect uitziet en waarin iedereen elkaar prijzen geeft. En eigenlijk zijn het allemaal troostprijzen, want uiteindelijk zijn we allemaal stipjes als we vanaf de maan gezien naar de aarde kijken. Ja, dat blijft niet veel van ons horen. Nee. En dat is maar goed ook om dat te beseffen inderdaad. Dus, met z'n allen kunnen we veel. Ja. Ja, dat ben ik wel met jou eens. Martin Fonsen, componist des Vaderlands trouwens. En ik kreeg een link toegestuurd van een opname die we gaan draaien. Dit komt ook uit die voorstelling, zeg maar? Dit komt uit de samenwerking met Lenini. En het gaat eigenlijk ook over hoe klein je je voelt als je naar de Melkweg kijkt. O silêncio das estrelas, a ilusão. Eu pensei que tinha em minhas mãos, como Deus de amanheço mortal. E assim, repetindo os mesmos erros, dói ver que toda essa procura não tem fim. E o que é que eu procuro afinal? Um sinal, uma porta pro infinito, o irreal, o que não pode ser dito afinal, ser homem em busca de mais, afinal, feito estrelas que brilham
van Martin Fonse Orchestra en Lenine. Ik kan het goed uitspreken in ieder geval. Het verhaal had er leven dien en Martin Fonse. Hoe komt zo'n muzikant in die muzikantenleven te lonen? Kennen jullie elkaar op iets van een opleiding of zo? Of? Ik zat toen... even kijken, even nadenken. Ik zat vroeger in Holland Symfonia. Is later het balletorkest geworden. Daar deden we een project met hem. En een kwartet van hem. En het was eigenlijk zo leuk. Daar speelden we... wat speelden we daar? Er zat een hobo-solo in. En dat klikte heel goed. En het was heel prettig. En toen ging hij meer voor hobo schrijven, denk ik. En dan nodigde hij mij uit. En voor de een komt het ander, hè? Ja. Ja. Even terug in de tijd nog, want Veendam groeide op. Summertime was het. Nog een mooi nummer ook. Ja. Heel mooi. Veendam, een beetje de klassieke Fabra, wereld, school, hobo. Ja. En dan maak je de stap naar het conservatorium in Groningen. Ja. Hoe spannend was dat op dat moment? Wist jij toen al heel erg zeker, ik word muzikant? Of ik wil iets met muziek gaan doen? Nee, ik dacht van ik ga gewoon daar naartoe en kijken of het leuk is. En dan, maar ja, dat is natuurlijk altijd leuk. Want als je hart ergens ligt en je bent gemotiveerd en je komt in een bruisende omgeving, dan is 1 en 1 3. Had je een klassiek studentenleven daar? Het was. Wat bedoel je met een klassiek student? Nou, studentenvereniging, lekker veel stappen. Een beetje het flauwe cliché, maar... Nee, maar je had natuurlijk wel Of het bleef jij in bluescafé. Veendam wonen en ging je reizen en heel veel studeren? Nee, ja ook. In het begin wel, want ik moest mijn middelbare school natuurlijk nog afmaken. Daarna ben ik 2 jaar ook daar echt gaan wonen. Je had de Spiegel, je had het bluescafé nog. Er was een kraakpand naast het conservatorium waar heel veel creatieve mensen altijd bij elkaar kwamen op de woensdagavond. Dus je zat in een soort kunstenaarsscene en dat was echt heel erg leuk en heel erg levendig en bruisend. En dan kwam je de gekste mensen tegen. En wat je ook in Groningen had, is dat als je dus een jazzconcert had gehad in de Oosterpoort, dan gingen die mensen altijd naar de Spiegel toe om dan 's avonds nog wat te spelen. Dus die kon je, jam-sessie-achtig. ja, die kon je gewoon de hele avond blijven volgen. En dat was een hele leuke, ontspannen sfeer. En je hebt het over jazz. Is het altijd jazz en klassiek geweest wat je mooi hebt gevonden? Of veel breder nog? Ik ben zelf natuurlijk hartstikke klassiek opgeleid. En ik kan ook echt niet improviseren en zo. Dat moeten mensen ook niet echt vragen. Maar in de crossover, daar voel ik me wel heel erg prettig. Ja. Maar het helemaal loslaten op zijn jazz. Dus, Maar daar hebben mensen opleidingen voor. En ik ben weer heel goed in van blad lezen en gewoon doen wat er staat. En daar dat interpreteren en dat mooi spelen. Was je iemand, in Groningen dus wel, vertel je al een beetje, maar die bijvoorbeeld ook naar concerten ging, festivals, heb ik nou afgelopen weekend Pinkpop gehad, dat soort dingen. Ja. Ben je wat zo'n popganger geweest of niet? Of, Ik ben wel naar Lenny Kravitz geweest bijvoorbeeld en naar Hol in Groningen met Courtney Love. Dus ja, dat soort dingen, dat was altijd wel een mix. Nou, dan zit je behoorlijk in een rock'n'roll sfeer, hè? Ja, maar dat past ook heel erg in die tijd. Ja. En dat was natuurlijk ook... Kijk, je krijgt je muziek mee vanuit je jeugd en vanuit je klasgenoten en de mensen die je kent op de middelbare school. En vanuit je opleiding en vanuit de vooropleiding. Dus dan word je een soort omnivoor en dat past gewoon. Dat kan best. Maar we gaan weer even muziek draaien. En een van de vragen, of tenminste een van de nummers die je aangaf, was David Bowie en Brian Eno. Ja. Moss Garden gaan we zo naar luisteren. Waarom specifiek dit nummer? En vooral die combinatie van David Bowie met Brian Eno is wat je prikkelt? Ja, vond ik erg mooi. En het zijn allebei muzici en makers die altijd weer iets anders deden. En altijd geïnspireerd waren. En ze zijn een groot voorbeeld voor heel veel muziek die erna is gekomen. Van zoologen, van computercomponisten, componisten. En dat is... en ook van moderne muziek. Maar daar heb je dus wel respect voor zo'n David Bowie die zich inderdaad
constant opnieuw wist uit te vinden. Ja, dat vind ik heel bijzonder. Ja. Ja. Hoe zit dat met je eigen muzikaliteit? Want je zegt, ik zit wel heel erg vast in die klassieke muziek. Nou, dat was... Volg je daar de vernieuwingen ook heel erg? Nee, dat was... Ja, kijk, als je na het conservatorium in een orkest komt, wat bij mij gebeurde, want ik had natuurlijk geauditeerd en dan kreeg ik een baan. Dus dan speel je die klassieke muziek en die klassieke orkestmuziek. Ja, dat wil niet zeggen dat je daarna niks meer doet met wereldmuziek of met jazz of met andere invloeden. Maar je hebt er gewoon minder tijd voor. Dus ik ben nu uit het orkest. Dus nu heb ik weer tijd voor andere dingen en mijn eigen projecten. En dat is iets avontuurlijker dan wat je gewend was? Ik heb 20 jaar in een orkest gezeten. Dus op een gegeven moment, dan begint september en dan is er een soort fabriek die aangaat. En dan je hebt deadlines en dan moet je gewoon spelen wat je moet spelen. Ja, in de speelagenda neem ik aan. Dan word je daar verwacht. En er is weinig keuze in wat je speelt en hoe je dat moet doen. Dus na 20 jaar wou ik in ieder geval iets anders. Ja. Nou, dat is aardig gelukt volgens mij. Ja, gelukkig wel. Anders was je denk ik niet in Leeuwarden bij Cityproms terechtgekomen. Nee, Heb ik met andere woorden open gegooid. Dus zet de deur maar open en ik ga nu andere dingen doen. Ja, maar ook Cityproms is bij uitstek een festival dat er is voor de mensen. Voor de allerjongste, de alleroudste. En voor iedereen in de omgeving. En iedereen met een verschillende culturele achtergrond komt gewoon. En daar hebben we een programma voor. We hebben producties, we werken samen met Embrace Nederland. En die hebben producties met mensen met een beperking. En mensen die net buiten het sociale vangnet zijn gevallen in Nederland. En nieuwkomers. En buurtbands. En het is zo leuk dat je en de top van de muzici hebt die programma's spelen. Maar die geven ook direct weer al die workshops en alle community projecten zitten ze in. En dus die zijn heel erg vermengd met alle mensen van Noord-Nederland. Met name Friesland en Leeuwarden. En ja, dat is gewoon heel bijzonder. En dat het ook nog eens allemaal gratis is. En gratis toegankelijk. Als ik naar een concert van Pieks wil in Amsterdam, dan moet ik zo €30 neerleggen voor een kaartje. Hier is het gratis. Ik vind dat zo ongelooflijk fantastisch dat het in Friesland kan en in Leeuwarden kan. Dus ja, toen ik die contacten had met Margot Hoiting. Ja, die Vagongerek, hè? De voormalig directeur van het festival. Ja, die heeft het stokje aan me overgedragen. Nou ja, zij is nooddrok, of toch even het verhaal roemmeidje, maar zij is nou dwaande mij dat Embrace-verhaal. Ja, hè? Dus ja. daar is zij nou heel fanatiek mee. Ja. Dus dat doet zij en daar zit zij achter. Dus we werken nog heel nauw samen. En dat is gewoon zo bijzonder dat dit hier staat in Leeuwarden. We beginnen straks op het tropraan. We hier alleen doen David Bowie en Brian Eno. En dit is dat nummer, Moss Garden.
bij Nino. Ja, de master van horen. Dat zit ik er voort maar even bij. Maar daar is dit programma. Ik vond dat we eens een keer wat oors ding jaren later dan misschien het gangbare, om het zo maar zo te drukken. Dat geldt zeker van het City Prom Festival. Al jarenlang een begrip natuurlijk in Friesland. En ik denk ook wel in Nederlandse stadions, omdat er een heel grote zakenmelk over verbonden wordt. Van Havabra tot jazz, wereldmuziek. Vaak heel toegankelijk en leegdrempelig. En dat is weer zo vier. Gelukkig na alle COVID-perikelen. Dat er weer iets van een festival stiert. Maar gewoon Hoytink, haar nam me voor al even, is ermee stoppen. Is dwaande met hele orenprojecten dus. Alhoewel dat ik wel weer in het verlengde daarvan leidt. En jongens, haar opvolgster hier onder de tafel dus. Irma Kort, had ik die cv uitlezen, maar dan ben ik wel een jaar uren bezig. Wat in het oog springt, even, we gaan toch even over jouw muzikale carrière praten. Hoe kom je bij een BBC Symphony Orchestra terecht? Hoe gaat dat? Ik heb geauditeerd. Ja, maar er hangt ergens een briefje en... Nee, die hebt een website Musical Chairs. En ik was toen op zoek naar banen in Engeland. Specifiek in Londen. Waarom? Omdat ik daar een relatie had. En ik ben dan niet iemand die gaat zitten ergens en niet zou gaan werken. En toen was deze baan er en het was een heel mooie baan. En ja, dat was heel leuk. Er waren 3 auditiedagen. In Engeland is dat net iets anders. Ik was op de laatste dag, op zondag om 5 uur, een van de laatste mensen. En die commissie die was helemaal gesmolten. Die zat achter die tafel zo van... Die lag en nog een paar hoopjes. En dan, ja. Toen kwam ik binnen en toen zei ze van ja, als we hier eerder stoppen, dan dat kan. Oké. En toen zei ik ja, doe het wel duidelijk. Want meestal zit ik er zo in dat ik niet zoveel verder om me heen hoor. En toen heb ik het hele repertoire gespeeld. En toen keek ik ze aan en toen wouden ze meer horen. Dus toen heb ik eigenlijk alles gespeeld wat ik had voorbereid. En dat ging hartstikke goed. Wauw. Dus toen zat ik in Engeland. Kom je dan in een hele oude muziekcultuur te wonen of juist net? Ja, met name in Londen wordt keihard gewerkt. Weinig repetities. Veel... Ja, volgens mij hadden ze 3 vrije weken in het jaar. Echt beuken dus. En en je verdient eigenlijk niet genoeg om daar te kunnen leven in de stad. Dus de meeste muzici leven ook ver buiten de stad, op 2 uur afstand te rijden. Ja. Dat is wel even een verschil, denk ik. Of Sjors wel overeenkomst met hier in Nederland? Ja, zo langzamerhand wel. Ik bedoel... Het viel mij op toen ik uit het orkest ging dat ik eigenlijk met ander werk heel snel hetzelfde kon verdienen. Ja. Met hele andere werkuren en een hele andere soort van werkdruk. En wat voor collega's hier haast aan bij zo'n BBC? Is dat echt een heel internationale club mensen die daarin zit? Of ben dat toch vooral Britten? Ja, het zijn vooral Britten. Zij zitten nog wel echt op een eiland. Er zitten wel ook andere nationaliteiten in hoor, maar ja, voornamelijk Brit. Ja. Maar echte liefhebbers dus. Want die accepteren dus dat ze net niet het grote geld gaan verdienen. Dat ze niet in de stad kunnen wonen. Ja. Maar die wel blijkbaar zo van de muziek houden. Zeggen ze, nou ja, dan ga ik wel reizen. Maar ik wil dit doen. Ja. Dat geeft ook wel een bepaald soort mentaliteit, denk ik, of niet? Ja, maar die heb je hier in Nederland ook. Want in Nederland is de situatie niet heel anders. Nee. Dus ja, de mensen die echt op het podium staan... Die verdienen geen gouden berg. Ze krijgen wel gelukkig applaus en publiek. Maar het staat eigenlijk niet in verhouding tot het aantal uren wat ze maken. De werkdruk waar ze onder werken. Nou ja, en ook het niveau waarop gespeeld wordt. Ja. Dit is geen clubje beginners, om het even zo uit te drukken. Wat speelde je vooral bij de BBC? Toch wel de klassieke stukken? Ja, klassieke werk. Het voor de hand liggende? De proms natuurlijk. Dus dat repertoire, dat zit erin. Ik speelde daar altobo, dus geen hobo. En veel opnames voor filmmuziek maken ze ook. En ze spelen concerten in de Barbican. Dat is een grote zaal in Londen. En dat is ook klassiek en soms ook een beetje modern. Hier is er echt het idee van, nou, dit is het. I made it, of net? Londen, het podium, wereldstad.
Ja. Ik zeg al, BBC heeft ook zo'n klank. Dan word ik ook vrij wakker. Dan denk ik, oh, jeetje. Ja, nou, Had je dat gevoel voor jezelf, bedoel ik? Oh nee, want ik kom gewoon uit Groningen. Dus ik heb niet... dat is eigenlijk ook wat ik zo prettig vind aan Friese. Het is gewoon niet lullen, maar poetsen. Je bent gewoon bezig met je werk. En je doet het op de best mogelijke manier. En je doet het gewoon. En ik heb nooit stilgestaan bij van nou, nu ben ik er of zo. Er is altijd weer iets nieuws om te doen. Nooit klaar. Nee. Dat, ja, maar voor de buitenstaander zou ik denken, wauw, dat is toch helemaal te gek, weet je wel. Ja. Een voetballer wil de Champions League spelen, Ja. de finale. En ik denk de muzikant wil, het Concertgebouw natuurlijk. En BBC, Londen, dat zijn wel de steden. New York natuurlijk. Ja. En je groeit wel verder natuurlijk. Dus je wordt ook ouder. En dan, op een gegeven moment, ik ben wel zo'n type die dan denkt van en nu? En nu dan? Ja. Ja, dus, en voordat ik dat denk, dan ga ik steeds sneller al iets anders zoeken. Maar goed, naar Londen gewoon weer terug naar Nederland. Ja, nou, ik had mijn baan in Nederland ook nog. Die heb ik nooit gestopt, dus ik ging heen en weer. Dubbelop. Ja, het was best druk. Wow. Ja. Jeetje. Ja. Zegt dat iets over wie jij bent? Dan maar dubbelop. Ik ga er 100% voor. Ja, ik werk heel graag hard. Ja. Nou, dat doe je. Ja, zeker met een festival zoals City Proms natuurlijk. Hoe bist u bij City Proms te Londen gekomen? Hoe ben je hier terechtgekomen? Margot, die belde, die had het vanuit zijn netwerk had ze gehoord van mij. En toen hebben we een aantal gesprekken gehad. En dat klikte heel erg goed. En sloot ook wel aan bij mijn profiel en waar ik voor sta. Dus dat... het team is ook echt heel erg leuk. We hebben een heel klein team. En dat werkte keihard aan marketing en zakelijke kant. Tjeerd van Beckham en een fantastisch marketingteam. Met Radboud en Ingrid en Simon. En Marianne, die doet de vrijwilligerscoördinatie. En die het Jeugdorkestfestival regelt ook. Een mooi team. De naam staat, dat is een huis. Hè. Ik denk dat het Margot heel wat moois heeft achtergelaten. Ja. Ook het verhaal van elk jaar weer knokken voor het voorbestaan van het festival. Hè. En met name ook om het allemaal voor te krijgen en vooral de details weer goed te krijgen. Ja. Vind je dat leuk om ook een beetje, want je zult moeten blijven knokken, denk ik, hè, voor het festival. Ja, maar dat moet je in de cultuur sowieso. Dus dat is niet raar. Nee. En er zijn ongelooflijk veel fantastische aanbieders. Je moet gewoon je best doen en zorgen dat er iets moois staat. Maar heb je al eens iets vergelijkbaars dan dit gedaan? Want dit is toch, ik zie je vandaag ook binnenkomen. Nog even een mailtje, even bellen. Ik moet dit nog regelen. Ongetwijfeld zal dat de komende dagen nog veel meer worden. Ja. Dat is even wat anders dan met je hobo naar een repetitie gaan. Ik maak het even simpel hoor. Ik heb natuurlijk altijd verschillende dingen gedaan. Dus in Den Haag heb ik Ukkie-concertjes bijvoorbeeld opgezet. En dat is een organisatie die muziek brengt bij de allerkleinste. In de muziek, in de cultuurankers. Dus de kleine theaters in de wijken. Voor een prikkie. Dus sociaal. Ik geloof daar gewoon heel erg in muziekonderwijs vanaf het allereerste begin. En dan een langlopende leerlijn. Die is in Den Haag makkelijk te vinden, omdat je een conservatorium hebt. Dat ook ziet dat er veel moet gebeuren, ook voor de jonkies. Dus dat organiseren, dat zit ook wel in mijn bloed. Ja, anders had je dit ook niet gedaan. Nee. Natuurlijk. Hè. Dat is 1 en 1 is 2 in dat opzicht. We praten straks verder over City Proms. En wat verwacht je? En hoe is dat om als relatieve boetesteender in zo'n provincie te Londen te komen? Dat is ik wel heel nieuwsgierig. Maar we draaien eerst even wat van het Marmucha Orchestra. Ik zei binnen kwartiertje nog te gast werd in Noorderwien in het ramp van City Proms. Je hebt dit er zelf ook uitgepikt. Waarom precies Marmucha? Nou, ze zijn zo speciaal. Want ze maken echt bijzondere programma's met bijzondere muziek. Veel uit Noord-Afrika en het Midden-Oosten. En ze gebruiken de literatuur, de verhalen, maar ook wat er uit de steden komt. En ze mixen het allemaal en matchen het
En dan heb je een combinatie van muzici op het podium. Dat is gewoon één groot feest. En dat hoort heel erg nu bij Nederland. En goed, om dat ook naar voren te zetten. Zo van, Absoluut, ja. ja. Het is heel bijzonder. En het zijn allemaal jonge mensen die allemaal hun eigen muziek maken, arrangeren, alles organiseren. En ja, dan gaat het dak eraf tijdens de concerten. Ja, en wat ik mooi vind aan Mammoetje, dat ze het eigenlijk allemaal zelf hebben opgezet. Hè? Ja. Het is echt zelfredzaamheid, Ja, het eigen initiatief met echt het idee van jongens, we moeten mensen bij elkaar halen hè, om Ja. dit soort muziek te maken. ja, en het is een hele bijzondere mix van muzici. Dus er zitten mensen met een jazzachtergrond in, mensen met een flamenco-achtergrond, mensen met muziek uit Noord-Afrika, die achtergrond, en ook uit het Midden-Oosten. En dat wordt allemaal op een hele bijzondere manier gecombineerd. We kunnen er wat van draaien, in dit geval is het Jumala. Jumala draaien we en dat alweer omdat Jort eerder kort bij mij te gast is in verband met City Proms Festival. We hinten al even een beetje hoe je dan bij zo'n festival te lonen komen. City Proms, wat is het voor jou voor festival? Leg het eens uit, qua gevoel. Het is echt een festival naar mijn hart. Ja, hè? Ja, Dus ik voel me hier ook echt als een vis in het water. En dat je programma's mag programmeren voor
de allerkleinste jonge talenten. De belangrijke verenigingen die zo onwijs goed spelen hier in het noorden. En professionals. En dat die allemaal gecombineerd zitten in één festival en allemaal samen spelen. Ja, dat heb ik nergens anders gezien. En dat is echt heel bijzonder. En dat vind ik een feest om aan te mogen werken. En, Hoe heb je het aangepakt? Want ik neem aan dat jij nog niet helemaal in alle haarvaten van die muzikale cultuur hier zit. nee, nog niet. Nee. Maar dat gaat ook wel weer vrij snel. Ja. Want het is ook wel weer overzichtelijk hier in het noorden. En iedereen is heel vriendelijk en behulpzaam en wil ook graag samenwerken. Ja. Dus ja, dat is... in november ben ik begonnen en toen kwam er wel veel op me af. En nu Ja, ben je ik krijgt al... nogal wat op het bordje. Alsjeblieft, doe alles maar in een half jaar. Ja, en dan hebben we natuurlijk Arcadia dit jaar. Dus daar is ook een mooie samenwerking uitgekomen. Maar ja, dat zijn allemaal dingen die zich moeten vormen. En die moeten inwerken. En ja, nu heb ik wel een goed idee, ook al voor volgend jaar. Dus, Oh, dus de idee een keer wordt terug. ja, precies. Nou ja, ik kan me voorstellen dat je ook even die wereld tot je moet nemen. Nou, denk ik dat het een ontzettend voordeel is geweest dat je uit Groningen komt, Veendam. Dus niemand hoeft jou maar uit te leggen hoe die muziekcultuur met korpsen en verenigingen werkt natuurlijk. Hè? Nee, nou ja. En dat zal in Friesland niet heel erg verschillend zijn met wat er in Groningen was. Nee, ja, en al die mensen die zo actief bezig zijn in die korpsen, dat is een soort van hun zaterdagfamilie, zeg maar. Dat is ook hun passie. En mensen die werken vanuit hun passie, vanuit hun motivatie, daar hoef je weinig van te vragen, want die stappen gewoon in. Ja. Die doen gewoon mee. Zit er voor jou verschil dan nog in beleving tussen aan de ene kant ontzettende professionele wereld, waar jij heel lang en nog steeds deel van uitmaakt, en je komt hier ook in een heel deel amateurkorpsen terecht. Hè? Ja. Zit daar verschil tussen of zie je dat bijna niet? Ja, dat plezier en die passie, die zitten heel erg in die verenigingen en in die orkesten en die jeugdorkesten en in die jonge talenten. En dat is een hele fijne energie om mee te werken. Want die willen gewoon dingen. En als mensen dingen willen, dan gebeuren er ook dingen. Dan is er van alles mogelijk. Ja. Zoals zo'n heel groot gratis festival. Ja. Maar ook Arcadia. Ik vind het ongelooflijk dat er gewoon een bos beweegt door Leeuwarden. En dat mensen... Heb je al een boswandeling gemaakt, Roos, of niet? Al een paar. En dat staat ook de hele tijd op een andere plek. En dan moet je die plek ook weer... Want ik ken Leeuwarden natuurlijk wel nu een beetje. Maar als het zo'n bos bij een station staat... dan denk je, oh ja... en dan ben je even de weg kwijt. Of het bos voor de parkeergarage van Zeiland. En dat je dan door al die bomen heen moet rijden... voordat je de ingang van Zeiland... En dan denk je van, ja, zou het wel kunnen? Zou ik daar nou nog naartoe kunnen? Dus het wordt een stuk spannender, de stad. En die bomen blijven hier natuurlijk allemaal. Ja. We gaan trouwens spelen in Bosk. CO2O2 spelen we daar. Met allemaal hele bijzondere instrumenten. Een doedoek, een naai, een nij, een aulos en een piri. En ik speel zelf piri. Dat is een soort hobo, maar is van riet gemaakt met een heel groot riet erin. En het komt uit Zuid-Korea. Oké. Hoe ontdekt zo'n instrument? Nou, een moderne componist heeft er ooit een stuk voor geschreven. Dat heet ook piri, dat was Lee Seung-yoon. En dat stuk heb ik wel gespeeld, want ik ben een liefhebber van zijn muziek. Maar ik had het instrument zelf nog nooit gehoord. En eigenlijk ook in de coronaperiode ontmoette ik online een piri-speelster... die in Zuid-Korea en in Amerika woont en werkt. En alles kon eventjes online. Dus zij heeft mijn instrument... ik heb een instrument gekocht en dat heeft zij gestuurd met rieten. En toen heb ik wat lessen van haar gehad. Ik ben nog steeds niet heel goed. Maar dat wat ik moet doen in Bosk, dat kan ik. Oké. Ja. Dus je gaat zo het podium ook nog even op. Ik ga even naar de programmering. Want we draaiden net wat van het Marmucha Orchestra. Ja. Ja, leg het zelf maar even uit. Want, we hadden het er al even over. Het prachtige mix van allemaal wereldmuziek en verschillende invloeden. Van onderop eigenlijk zelf georganiseerd, dit allemaal. En dat is dan weer zo'n idee dat je denkt... hé, maar dat past heel erg bij dat City Proms idee. Ja, en daar wil ik ook direct aan haken. Dus verschillende makers met verschillende culturele achtergronden...
En die zullen in de toekomst een rol blijven spelen. Ook, ik wil ook meer vrouwen op het podium hebben. 50%. Oh, is dat het streven? Ja. Oké. Nee, dat is wat ik ga doen. Ja, nou, deal. Ja. Nee, ja, maar er zijn heel veel vrouwelijke collega's die fantastische producties maken. En ongelooflijk mooi zingen en spelen. En vrouwen promoten zich verschillend. Dus die gewoon op een andere manier. Dus als mensen ontdekken dat je artistiek leider bent en je programmeert, dan zijn er heel veel mannen die komen en zeggen van, joh, ik heb iets leuks voor je. Dat moet je hebben. Je moet ons hebben. En dat is ook vaak heel leuk en heel goed. Maar vrouwen doen dat eigenlijk niet. Dus die moet je meer opzoeken, opbellen en een samenwerking aangaan. Andere manier van werken. Ja. Maar ja, dat probeer je dus aan zelf wat te initiëren. Dat ze wat meer naar het festival komen. Maar dat maakt ook een beetje op die eigen initiatief dus. Ja, dus dan moet je erachteraan bellen als je iets bijzonders ziet. En, maar ja, die jonge kinderen en die jeugd die op het festival komt, die hebben natuurlijk ook hun voorbeelden nodig. En er zijn heel veel jonge meiden die muziek maken. En die moeten ook dat voorbeeld van die professionele muzici hebben. Die steengoed zijn. Ja. Wat vies nog meer? Waar zocht zelf naar uit als het door Cityproms is de komende dagen? Ik ben eigenlijk overal. Ik heb een stepje. En ik step overal langs. Maar het toch een elektrisch of een... Nee, geen elektrisch, want dat mag niet in de binnenstad. Dus ik ga zelf steppen. Dus ik hoop dat het niet te warm wordt. Ja. En ik hoop ook niet dat het gaat regenen. En ik hoop dat je wat geoefend bent, want er gebeuren rare ongelukken met die dingen. Hè? Dat is misschien... Ik heb nog, ik step al een tijd. Oké, nee, dan ik heb ben ik nog geen gerustgesteld. ongelukken veroorzaakt. Maar het is vooral de breedte. Wat is dit van in gevoel? Qua programmering? Ja, ik vind de jeugd heel erg leuk. Daar zul je me heel veel zien. Ja, en ook natuurlijk de publiekstrekkers en de grote jongens en meisjes. Jeugdorkestenfestival. De workshops op zaterdag en de makers. Dus Pieks gaat spelen. Maar iemand als Ties Mellema, dat is iemand die de Nederlandse Muziekprijs heeft gewonnen. En die geeft het concert Pieks op zaterdagavond in Neushoorn. Maar ze doen ook de hele dag een Ableton-workshop. Dus daar wil ik ook graag bij zijn. En ook bij hun presentatie kijken wat de jongeren doen. Ja, en daarmee maakt het echt de verbinding met de moderne wereld, de elektronica. Ableton is een softwareprogramma. Hè? Daar kun je muziek met maatjes mee opnemen. Ja. En Pieks is daar een mooi voorbeeld dus van. Ja, nou eigenlijk de hele Music Tech Makersdag met Pieks, maar ook met Ivo Bol. Dat is een geluidskunstenaar en performance artist. Ook geen kleine, die maakt hele bijzondere producties. En Jurje Alkema die gaat het robotorkest bouwen met kinderen en jongeren. Dat zijn allemaal mensen die hele bijzondere projecten maken en grote lichtfestivals staan en op mooie, echt bijzondere producties maken. En die gaan allemaal met knutselen. Gaan knutselen. En mooie muziek maken en creëren. En ook als je geen instrument speelt, kun je terecht op die dag. En dan ga je gewoon met digitale muziek aan de slag. Dat is wel mooi, want dat sluit ik voor bij een opname die we jaren later van Pieks. Een try-out in dit. Nou, ik denk dat dit bedoellijk is, dat dit de slag is tussen het elektronische en de wat klassiekere instrumenten. Alhoewel hier gewoon drums bij zitten. Dit is Pieks.
van Peaks. En dat had alles weer te krijgen met City Proms. En met mijn gast, ze staan zo'n een eindbreid, zo'n dit wat langere verhaal. Straks draaien we nog in een muziekstuk. City Proms komt eraan, het wordt je de eerste keer. Ben je daar nog zenuwachtig voor? Of denk je, het is allemaal goed? Nee, de veel is geregeld. Er zijn nu gewoon nog wat losse eindjes. En En dan hoop ik dat mensen het leuk vinden. Je loopt al heel lang mee in de muziek, dus ik bedoel... maar toch kan ik me voorstellen dat in zo'n nieuwe rol... dat je wel even zoiets hebt van... ben ik nog iets vergeten of zo? Of heb je dat niet zo? Ja, het is wel spannend. Maar ja, en als ik iets vergeten ben, dan los ik het wel op. Ben je perfectionist wat dat betreft? Ik wil wel alles graag heel goed doen, ja. En gecontroleerd? Nou, soms moet je ook dingen loslaten. Ja. Dat is niet mijn beste kwaliteit. Maar dat kan ik wel. Ja, want natuurlijk in alles wat je doet, maar zeker met zo'n festival... je komt allemaal heel veel verschillende mensen tegen. Ja. Van muzikanten tot vrijwilligers, van de verkeersregelaar tot de mevrouw of de meneer die de koffie langs brengt. Ja. Dat vind je ook leuk? Vind ik heel leuk. En ja, vrijwilligers, daar draait dit festival natuurlijk ook op. Zonder vrijwilligers kunnen we dit niet doen. Dus iedereen is heel waardevol en het is een puzzelstukje in dat geheel. En samen maken we City Proms. Ja, maar heel veel ook loslaten. Van nou, dit is iemands taak, ga je gang maar. Zou wel moeten, we zitten over 10 locaties. Ja, ik kan mezelf niet in 10 klonen. Nee, maar je hebt niet die kramp van, Nee, ik vind het wel spannend, maar daar kan ik verder ook. Ik kan alleen maar mijn dingen doen die ik kan doen. Het is wat het is. Ja. En dan de muziek nog. Speel je elke dag? Hoe zit het eigenlijk? Die muziek die speelt constant een rol in je leven? Ja. Nou ja, ik ben nu wel ook in de vrije uurtjes die ik nog heb... even aan het studeren voor de voorstelling in Bosk op woensdag en donderdag. En ik speel met het Rotterdamse Philharmonisch Orkest op het North Sea Jazz Festival hierna. Dus ik moet nog wel even aan de bak. Aan de bak. Ja. En gisteren had ik opnames van muziek van Madeleine Dring, een Engelse componiste. Dus ik ben nog wel aan het spelen, ja. Zo, ja. En dan wel eens gewoon eens een middag vrij, gewoon om niks te doen? Of? Dat gaat tussendoor. Dus mijn werktijden zijn flexibel. Sommige mensen zullen wel denken van... dan komt ze weer met een e-mail op zondagavond. Maar misschien moet ik daar een tekst onder zetten... dat ik flexibel werk en dat ik niet verwacht... dat andere mensen dan direct antwoorden. Ja, een soort disclaimer. Ja, precies. Ja. Voel je niet verplicht. Ja, precies. Het mag op maandag. En tussendoor ga ik wel naar concerten... en dingen doen met mijn gezin. Kortom, je leeft. Ja. Met muziek. Met muziek, ja. We draaien nog wat van Shostakovich. Mm-hmm. Waarom deze componist? Nou, ik vind zijn muziek ongelooflijk bijzonder. Het is een Russische componist. En in het balletorkest heb ik heel veel muziek van hem gespeeld. En dat waren eigenlijk altijd de mooiste stukken. En daar leerde ik het meest van. Ik kon het meeste erin ontdekken. Elke keer weer als je het speelt, verveelt nooit. Ik ben Theodor van Houten ooit tegengekomen in het trein in Engeland. Die organiseerde Silent Film in Nederland. Dat was zijn stichting. Dat is de vader van Carice. En hij was muzikoloog. Ik heb hem een theeabonnement gegeven. Dus ik haalde altijd thee uit Engeland. En dat stuurde ik hem dan op. En dan kreeg ik zijn boeken. Een van die boeken was... Een leven in angst. En dat ging over Shostakovich. En daarin wordt heel erg duidelijk dat je eigenlijk nooit een stop moet zetten op de stem uit een bepaald land. En dus ook geen boycott op Russische muziek. Nee, wat er gebeurt. Nou ja, sommige dingen wel en andere dingen weer niet. Maar er zit wel een beetje een boycott aan te komen bijna op de Russische. Ja. Daar ben je op tegen? Nou, vind ik jammer. Want muziek is juist een vorm van verbinding. En we kunnen daardoor samenwerken. En we kunnen daar ook door muziek kun je... door geen woorden te gebruiken, maar andere middelen om zeggingskracht te hebben, kun je dichter bij elkaar komen en dichter bij elkaar blijven. En Russische muziek is een hele bijzondere... Het is gewoon heel bijzonder en heel waardevol. Ook voor onze Nederlandse cultuur. En
dat moeten we blijven uitdragen. Daar moeten we geen stop op zetten. Dus niet uitsluiten. Niet uitsluiten, maar juist zorgen dat we ermee blijven verbinden. Shostakovich, we draaien het aan het eind van deze aflevering van Noorderwien. Net nadat ik in ieder geval mijn gast bedankt ha. Mooi dat je er even was. En je ontzettende drukke dagen, deze in ieder geval. Je moet nog naar Den Haag en dan zit je vervolgens hier in Leeuwarden de komende... Ja, komende tijd vanaf morgen. Ja, heel erg bedankt voor het uitnodigen. Altijd welkom. Succes bij de eerste City Proms. Onder die bezielende creatieve leiding. Zo neem ik het maar even in mijn kort. Dank u wel. En dit is symfonie nummer 8 van Shostakovich.